Hey, hallo alle lieve volgers en volgsters vanuit het binnen- en het buitenland, België, Zweden. Even een kerstgroet hier vanaf Oppaard. We gaan even een kerstreces in. Dat wil dus zeggen dat ik heb nog een filmpje klaarstaan, maar mijn apparatuur die is ook een beetje op het einde, dus dat moet vervangen worden eigenlijk. Daar ga ik de kerstvakantie daar maar voor gebruiken. Maar ik wil jullie in ieder geval hartelijk bedanken voor het volgen van mijn kanaal het afgelopen jaar. Ik heb een hoop abonnees bijgekregen. Ik had gehoopt dat ik op 500 abonnees zou kunnen komen. Nou, dat is helaas niet het geval. Voor degenen die nog geen abonnees zijn, nou, wie weet red ik het nog tot de 500. Nogmaals, hele fijne feestdagen allemaal. Een heel gelukkig, voorspoedig, maar bovenal gezond 2025 gewenst. Ook namens de regering vanzelfsprekend. En ik hoop jullie allemaal volgend jaar weer terug te zien. Want dan zijn we natuurlijk weer op paard. Tot ziens, fijne feestdagen. Laters.